Goedemorgen alle heren en van harte welkom bij weer een nieuwe kerkdienst op RTV NOF. Wat fijn dat je weer meisjuggen via de televisie, via het internet, via social media en ik noffelijk dat je weer mij hartje via de radio stuurdes. Je bent er weer bij op deze 21 juni 2020. De zinnen skient al buiten en dat betekent ook wat u betreft dat het ook hier binnen een hele mooie dienst wezen zal. En oerbinnen ga ik het over de natuurlijk verbindingstjerken in de Westerrijn. We hebben al wekenlang te gast binnen om deze tjerkendiensten met jou te maken. In deze tjerkendienst, en die eigenlijk wel een speciaal tintje had, het is namelijk het tintje van het leger des heils. Waar ken ze net en fijn dat zij ik van de morgen bij u binnen. De muzikale begeleiding, je had correct al jet, wordt invuld in deze dienst nog een selectie van het braasensemble van het leger des heils. En onze voorganger van deze dienst is major Freek van der Werf. We hebben tier geweest dat zij ik bij u binnen. Deze week starten we met een nieuwe collecte. Je weet dat we iedere savele week een nieuwe collecte hebben. En eigenlijk omdat dit bijna de laatste kerkendienst is die wij uitsturen op RTV NOF, is er een nieuwe collecte. En die collecte willen wij jou om hulp vragen. Want die collecte is bestemd voor de onkosten die in de andere weken Joert en ik nieuwe weken maken binnen om deze televisieuitsturingen mogelijk te maken. Denk bijvoorbeeld aan alle verbindingen, de streams, de websites, etc. Je gaat met massaal aantal en wij willen jou vragen, mocht jou dat waarderen, wil je dan ook onder collectie aan, zodat wij de onkosten daarmee bestrijden kunnen. Dat kan deze week, de hele week nog en ik nieuwe weken. We gaan heel gauw beginnen met de dienst en we beginnen met weer een nummer van het braasensemble. We wensen jou een hele noffelijke, een hele fijne, maar vooral een hele gezegende dienst. Ik wil voor u lezen Psalm 100. Laat iedereen juichen voor de Heer. Eer de Heer met vreugde. Kom bij hem met een vrolijk lied. Zeg, ja, de Heer is God. Hij heeft ons gemaakt. We zijn van hem. We zijn zijn volk. Hij zorgt voor ons. Zoals een herder voor zijn schapen zorgt. Kom naar zijn tempel om hem te danken. Kom in zijn huis en zing voor hem. Dank hem en prijs hem. De Heer is goed en zijn liefde duurt eeuwig. Hij blijft altijd trouw. Onze hulp is in de naam des Heeren die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit laat varen het werk zijner handen. Genade zij u en vrede van God, onze Vader, Jezus Christus, onze Heer, en van de Heilige Geest. Amen. Goedemorgen, broeders en zusters en kijkers, jong en oud. We zijn hier vanmorgen gekomen met een één verlangen om Vader God te loven en te prijzen. Ja, het is speciaal, want het is Vadersdag. We zijn blij om hier te zijn. Ook met de braasensemble van het leger des heils van Leeuwarden, die de liederen begeleidt. En we gaan in voor een goede dienst vanmorgen. De Heer Jezus
heeft over zijn vader gezegd: als jullie mij kennen, zullen jullie ook mijn vader kennen. Er zijn mannen die zelfs nooit vader werden, of eigen vader niet gekend hebben, of van wie de vader al lang overleden is. Ja, Vaderdag kan een rauw randje hebben. Hoe bijzonder is het dan dat Jezus ons wijst op de hemelse Vader. God is zijn Vader. God is onze Vader die door Jezus dichtbij komt. In hetzelfde Bijbelgedeelte zegt Jezus ook: later zal de pleitbezorger, de Heilige Geest, die de Vader jullie namens mij zal zenden, jullie alles duidelijk maken. Dat is de geest van Pinksteren, die ons blijft herinneren aan Jezus en via Jezus aan God als onze hemelse Vader. We gaan nu luisteren en meezingen thuis het prachtige lied: Grote God, wij loven u. Heer, o sterkste alle sterken, heel de wereld buigt voor u en bewondert al uw werken. En nu heb ik wat speciaals. We hebben niet altijd de gewoonte om de kinderen te betrekken in de kerkdienst en speciaal als het voor de televisie komt. Maar vanmorgen gaan we daar een verandering in brengen. Want jullie jongens en meisjes en jongeren, jullie zitten ook te luisteren. En voor jullie mag ik dan ook iets aan jullie doorgeven. En ik denk dat jullie er wel van zullen houden. Ik vertel jullie een prachtig mooi verhaal. Een vliegtuig van de Amerikaanse luchtvaart kwam op de Atlantische Oceaan in zwaar weer terecht. Er was geen mogelijkheid dat ze door de storm konden ontkomen. Ze moesten er doorheen. Plotseling kwam het signaal dat de veiligheidsriemen om moesten. En men zei erbij dat er geen drankjes werden geschonken vanwege de storm die straks in alle sterkte zou toenemen. De passagiers voelden het vliegtuig al aardig schudden. Men ging beter zitten. Alles wat in de weg lag, werd weggeborgen. Want de storm nam in alle hevigheid toe. Weer kwam er een waarschuwing.
door het vliegtuig. Het eten kon niet worden gegeven. Vanwege ongelukken die plaats konden vinden. Men had het nog niet gezegd of de storm sloeg toe. Het vliegtuig ging over zijn zij, ging op en viel dan weer neer in zogenaamde luchtzakken, zo 40 meter in het luchtledige. De mensen begonnen te schreeuwen, huilen en bidden, want de situatie was hopeloos. Tegen deze elementen was het vliegtuig beslist niet opgewassen. Maar in alle commotie zat daar een klein blond meisje. Ondanks alles wat er gebeurde, rustig met haar pop te spelen. Ze had er ook nog een kleurboek. En daar zou ze straks ook in gaan kleuren. En er was geen bangheid te bespeuren. De stewardess gleed naar haar toe. Is alles goed met jou, kind? Ja hoor, zei ze. En ze speelde rustig door. Hoewel het buiten het vliegtuig de storm tekeer ging. De passagiers hielden het meisje in de gaten. En er kwam rust over velen van hen. Het vliegtuig kwam behouden aan op het vliegveld. De mensen applaudisseerden en iemand liep naar het meisje dat zo rustig zat te wachten en zei: mijn kind, was jij helemaal niet bang? Nee hoor, zei ze. Waarom dan niet? Ach, zei ze, mijn vader is de piloot van dit vliegtuig. En hij vertelde mij dat hij mij veilig thuis zou brengen. En vader heeft mij thuis gebracht. Ja, jongens en meisjes, het kan stormen aan alle kanten. Maar bang hoeven jullie niet te zijn. Want vader brengt ons veilig thuis. Dat heeft hij zelf gezegd. Zijn wij angstig en bang? Zoek vader op. En door op hem te vertrouwen, komen we veilig thuis. En natuurlijk ga ik ook een gebed voor jullie doen. Laten we bidden. Genadige Vader, zorgt u alsjeblieft voor onze kinderen. Bewaar ze, begeleid ze en bescherm ze. Ze zijn zo kwetsbaar in deze scheef gegroeide wereld. Ze staan bloot aan honger, geweld en mishandeling. Ze hebben geen schuilplaats, geen bescherming. Wees u hun schuilplaats, Heer, en hun bescherming. Almachtige God, bescherm hen als ze liggen te slapen. Bewaar hun voor hun lichamelijk pijn. Bescherm hen tegen de invloed van de boze, tegen verkeerde vrienden, verkeerde gedachten, verkeerde daden. Dit alles vraag ik u in de sterke naam van Jezus, bij wie de kinderen altijd welkom waren. Amen. Ik weet niet of u vanmorgen... ik ga eerst nog wat zeggen, voordat we weer gaan spelen. En luisteren naar de muziek. Ik weet niet hoe het vanmorgen gegaan is, maar hebben jullie een eitje op het bed gekregen vanmorgen? Het is Vadersdag. Ik dacht vanmorgen, ik blijf lekker lang liggen, want straks komt mijn vrouw en brengt me de heerlijkste dingen, wat ik altijd doe op Moedersdag. Maar ik wachtte, maar er kwam niks. In één keer kwam er een stem en die zei, nou zal je ook eens uit het bed komen. Nou, ik denk, dat is een mooie Vadersdag. Wat een begin. Maar we hebben heerlijk tezamen gegeten daarna. En ik weet, Vadersdag wordt niet zoveel mee gewerkt in Nederland. Dus misschien dat u allemaal wel wat gekregen heeft. Maar ik heb niet. Maar toen mijn kinderen jong waren, toen maakten ze de mooiste cadeautjes. En wat heb ik altijd genoten op de manier waarop ze dat deden. Want de dag voor die tijd, voor Vadersdag, dan zeiden ze altijd, pa, ga je mee? Even de stad in.
Nou, dan ging ik met hun de stad in en dan zeiden ze, oh, kijk eens, wat is dat leuk hè? En mooi. En kijk eens, wat is dat? Nou, ik heb een zoon en een dochter, dus alle twee waren ze aan het zoeken. Ze vonden wat en ze namen het mee naar de kassa. En ik dacht, nou, het zal mij wel benieuwen. En of ze het ook zelf gaan betalen. En in één keer kwam daar de stem van mijn zoon. Hij zegt, Dad, zou jij het even voor kunnen schieten? Want tenslotte, het is jouw cadeautje voor morgen. Nou, dat was Vadersdag. Maar ik ben nu ouder geworden. En ik heb een brief geschreven voor mijn kinderen. En die wil ik graag aan u doorgeven. Dag, lieve kinderen. Dat had je vast niet gedacht. Dat je van je oude vader nog wel eens een brief zou krijgen. Zo zie je maar. De wonderen zijn de wereld nog niet uit. Ik schrijf omdat ik de laatste tijd een beetje aan het tobben ben. Ik pieker over jullie. Mijn kinderen. Ma kon er met jullie wel eens over praten. Ik kan dat slecht. Eigenlijk helemaal niet. Ik bedoel over het feit dat jullie niets meer aan het geloof doen. We hadden nog zo gehoopt dat jullie de lijn van het geloof zouden voortzetten. Dat zou zo mooi zijn geweest. Geslacht op geslacht. We hadden gehoopt en ook gebeden dat jullie kleinkinderen uit de kinderbijbel zouden voorlezen en mee zouden nemen naar de kerk. Misschien vind je dat ik er niet mee moet bemoeien. Je hebt gelijk. Ik moest dat niet doen. En ik beloof plechtig dat het bij deze keer zal blijven. Iemand zei laatst tegen mij, je kunt beter met God over je kinderen praten dan met je kinderen over God. Daar zit wel iets in. En dat doe ik dan ook maar. Toch zou ik zo graag 1 keer zeggen wat ik vaak denk als het hierover gaat. Laat ik eerst maar zeggen dat ook voor mij het geloof nooit vanzelfsprekend is geweest. Ik kan heel goed begrijpen dat je allerlei vragen hebt over God. Die heb ik ook. Als hij goed en almachtig is, waarom gebeuren er dan zoveel vreselijke dingen in de wereld? Vaak denk ik, zelfs Jezus kon zijn hemelse Vader lang niet altijd begrijpen. Hoe kan het dan? Zou ik het dan kunnen doen? Ik kan het me voorstellen dat jullie ook zonder God netjes kunnen leven. Dat is helemaal waar. Sommige mensen geloven fanatiek in God, maar leven als beesten. Anderen doen nergens aan en leven een heel fatsoenlijk en met veel liefde voor de mensen om hem heen. Ik zie dit laatste ook bij jullie. Maar toch geloof ik dat je zonder God wat mist. Ik zou een heleboel voorbeelden kunnen aantippen. Laat ik alleen noemen wat voor mij het allerbelangrijkste is. De eenzaamheid. Nee, geen enkel verwijt in jullie richting. Jullie komen me trouw opzoeken. En dat ik laatst mee mocht op vakantie, vond ik heel lief van jullie. Maar toch, altijd kom je weer alleen thuis. De muren zeggen niks. De televisie vraagt niet hoe het met je gaat. En als het laat is, ga je ook niemand meer opbellen. Dat wil zeggen, 1 adresje heb ik dan nog. Nu ja, bij wijze van spreken dan. Ik kan mijn handen nog vouwen en bidden. Nu zul je zeggen, maar God zegt toch ook niets terug? Dat klopt. Hoewel, soms lees ik in mijn Bijbel iets dat werkelijk een antwoord is. Soms gebeurt er een of ander waarvan ik denk, dat is niet toevallig. Dat is een knipoog van God. Maar je hebt gelijk. Met God kan ik niet praten zoals ik vroeger altijd praten kon met Ma. Op de gekste momenten van de dag. En toch,
Zelfs als je niemand en niets meer hebt, blijft de vriendschap met je hemelse Vader. Dat neemt niemand je af. Eigenlijk bedoel ik, zonder God is het leven zo plat als een dubbeltje. Je hebt je pleziertjes, je ditjes, je datjes, maar je hebt niets wat over de grens van dit kleine en korte leventje heen kijkt. Vaak denk ik, wat ben ik toch rijk met God. Ondanks alles wat ik niet meer heb. Ik stop. Ik ben bang dat ik ook na het versturen van deze brief schuldig zal blijven zoeken en schuldig zal blijven voelen. Ik vrees dat ik in jullie opvoeding iets of misschien veel verkeerd heb gedaan. Ik heb ook werkelijk het een en ander fout gedaan. Jullie weten vast wel wat. Willen jullie me dat vergeven? Zoals ook God het mij vast en zeker heeft vergeven. Ik hou van jullie. Ik bid voor jullie. Voor jullie allemaal. Dag, je liefhebbende Vader. En nu gaan we zingen met elkaar. Jezus, mijn Jezus, koning zonder weerga. U, mijn psalm en lied. U wil ik minnen. Loven, aanbidden tot eeuwig. U mijn oog eens ziet. Het Bijbelgedeelte van deze morgen kunt u vinden in Lucas 18 vanaf het 35ste vers. Lucas 18, vers 35. Jezus kwam in de buurt van de stad Jericho. Er zat een blinde bedelaar langs de kant van de weg. Toen hij hoorde dat er veel mensen voorbij liepen, vroeg hij: wat is er aan de hand? De mensen vertelden hem dat Jezus uit Nazareth voorbij kwam. De blinde man begon te roepen: Jezus, zoon van David, heb medelijden met mij. De mensen zeiden: houd toch je mond. Maar de man begon nog veel harder te roepen: zoon van David, heb medelijden met mij. Toen bleef Jezus staan en zei: breng die man hier. De man kwam en Jezus vroeg: wat kan ik voor je doen? En de blinde man antwoordde:
Heer, ik wil weer kunnen zien. Jezus zei, kijk om je heen. Je bent beter geworden, dankzij je geloof. Met 1 kon de man weer zien. Hij ging met Jezus mee en hij dankte God. Ook alle mensen die het zagen, dankten God. En hier eindigt onze Bijbellezing. En voordat we naar het woord van de Heere gaan luisteren straks, gaan we eerst nog zingen. Lof zij de Heer, de almachtige koning der ere, dat aard en hemel, de lof zijne glorie vermeren. Laten we bidden tezamen. Vader God, hier zijn wij precies zoals we zijn op dit moment. Met onze gevoelens en onze angsten. Met onze vreugde, maar ook met ons verdriet. U ziet ons hier zoals we werkelijk zijn. U kent ons. U kent ons door en door. U ziet alles. Alles wat we zijn of eens geweest zijn. Iedere gedachte is bekend bij u. U kent ons beter dan dat wij onszelf kennen. U weet alles. U heeft ons lief. Wij zijn van onschatbare waarde voor u. U houdt van ons door en door. Niemand kan ons verwijderen van uw liefde. U riep ons bij onze naam. U hield ons in uw armen. U gaf ons uw leven en uw liefde. U bent de weg, de waarheid en het leven. Daarom, Heer, leggen wij ons leven voor u neer. Heel ons verleden, ons heden en onze toekomst. Op dit moment, Heer, neem al onze verwarring weg. Verwijder van ons alle bezorgdheid. Neem weg iedere verborgen angst. Breng ons nu in de volkomen stilte van uw aanwezigheid. Vul alles in ons met uw kalmte, uw vrede, zodat wij uw levende aanwezigheid kunnen voelen. Help ons om uw stille, zachte stem te verstaan. Laat ons uw woorden verstaan. Vrede zij met u. Laten alle stormen in ons tot bedaren komen en ons uw aanwezigheid ervaren. Wij prijzen u, omdat u voor ons bent gestorven, omdat uw liefde zo groot was voor ons. Geef ons uw zegen, Heer. Geef hem ons nu. In Jezus' naam. Amen.
En nu gaan we naar een prachtig lied luisteren dat geschreven is door Beverly Shea. En het is een prachtig lied. In het Engels is het Oh, the wonder of it all. Maar in het Nederlands zingen wij het. Het is een wonder als 's avonds de zon daalt. En 's morgens haar licht ons bestraalt. Maar het wonder der wonderen, waar niets het bij haalt, is het wonder dat God van mij houdt. Het grootste wonder is voor mij het besef dat God van mij houdt. Het muziekkorps. Het grootste wonder is voor mij dat God van mij houdt. We zijn soms heel bewogen mensen. Het komt zomaar naar je toe. Op momenten dat je het niet voor mogelijk houdt. Een paar jaar geleden hebben we onze vakantie doorgebracht in Tirol, in Oostenrijk. Wat een land. En wat een natuurschoon. En wat een vriendelijke mensen. We waren in een klein dorp, Scheffo. Op zondagmorgen, terwijl we buiten zaten te koffie drinken, kwam er een vader met een kleine jongen langs. Vader bromde iets van Guten Morgen. Zo, wij beantwoorden dit met Guten Tag. Maar dat kleine kereltje draaide zich naar ons toe, boog zijn kleine kopje, deed zijn hoedje met een veertje erop af en zei luid en duidelijk: Grüß Gott miteinander. Daarbij gaf hij ons een stralende glimlach. Wij groeten hem terug. Ja, ik observeer nogal veel. En ik keek naar de vader die met een stralende glimlach naar zijn zoontje keek. Je kon gewoon voelen, zo'n wat geweldig. Vreemde mensen. En toch de groeten van God. Of door God gegroet.
Een heel gewone uitdrukking misschien voor de Oostenrijkers, maar iets ontroerends voor mij. Want wij die daar zaten koffie te drinken, dachten even aan God. Hadden wij die morgen al God gegroet? Heeft u al God begroet? In mijn gedachten zag ik de Heer Jezus met zijn Vader. De stem van de Vader horen we al niet eens meer. Maar de Zoon maakte hem bekend. Door zich naar ons toe te keren en te zeggen: God heeft je lief. Hij houdt van je. Heb je hem al begroet? En de Vader, met ontferming bewogen, kijkt naar zijn Zoon met zo'n liefde en genegenheid. Jezus maakt Vader bekend bij de mensen. De koffiedrinkers die wij waren die morgen. Vader werd begroet in de naam van Jezus. Wat zegt hem Jezus ook alweer? Mijn Vader en ik zijn één. We hebben hier een situatie in dit schriftgedeelte. Een man die het niet meer zag zitten. Een man die gezien had, maar blind was geworden. Laten we zeggen, een christen die de weg was kwijtgeraakt. Omstandigheden die veranderd waren. Alles was zo gewoon geworden. Er was niets nieuws meer, afgestompt, geen enthousiasme meer. Het was eens zo geweest. Hij had de Heer gezien, begeesterd was hij. Maar nu, met de mensen die met hem omgingen en altijd maar weer te moeten geven, daar moest eens een eind aankomen. Weet u waarom? Hij vergat Grüß Gott te zeggen. Na een geestdriftig begin, alles ziende, overal helpend, kwam het gevoel van: waarom ben ik altijd die het ziet en geeft? Hebben wij dat ook? Laat een ander ook maar eens wat doen. Deze man, die op de weg die ten hemel leidt loopt, ging zitten, dacht na en bedelde om een antwoord. Is er iemand die mijn ogen van mijn hart weer kan openen? Ik ben blind geworden voor wat God in Jezus te bieden heeft. Ik ben actief in de kerk, maar het schijnt dat ik het niet meer zie. Ik zoek de levende werkelijkheid, de levende God. We worden met allerlei zaken en dingen geconfronteerd, wat niets met de reddende kracht van Jezus te doen heeft. Ja, ik ken Jezus bij naam, maar ik mis de relatie waarop ik staat kan maken. Waarop ik kan bouwen. Waarop ik dichter bij Jezus kan komen. Ik zie hem niet meer. Ik hoor niet meer zijn stem. Help! Help! Bent u als die man, zittend aan de kant van de weg die ten hemel leidt? Dan is er hoop voor u. Want Jezus gaat heden voorbij. Grüß Gott! En in de drukte van alle dag hoort hij dat Jezus voorbij gaat komen. De mensen waren allemaal om hem heen. Ze wilden de wonderen zien en horen. Maar in dat bezig zijn zagen ze niet de hongerende ziel die naar Jezus verlangde. Wat van u en mij vandaag? Zien wij hen die hongeren en dorsten naar het woord? Naar Jezus? Of lopen wij mee in de menigte? Deze man is blind geslagen van feiten en dingen van elke dag. Het leven met Jezus verloren. Hoor, hij komt. En hij begint het uit te schreeuwen. Jezus, zoon van David, heb medelijden met mij. Wat een durf om je zo over te geven aan Jezus tussen al die mensen in. Help mij uit mijn situatie. Ik ben blind geworden na alles wat er om mij heen gebeurt, Heer. Ik ben u uit het oog verloren. Heb medelijden
De mensen die zich bewogen om Jezus, maar niet met Jezus, begonnen hem te verwijten. Hou je mond, man. Stel je niet aan. Jezus is toch blij met ons? Het is toch goed zo? En we leven vrij en blij. Ja, het antwoord van de mensen die denken dat ze zien, maar in feite zijn ze stekenblind. Hard geworden. In plaats deze man tot Jezus te leiden, zeggen ze, hou je mond. Kunnen wij ons vinden in dit plaatje? Maar Jezus hoort hem. Hij gaat niet naar hem toe. Maar geeft de mensen de kans, zoals u en ik, om hem te brengen. Breng hem naar mij toe. Maar voor de mensen het konden denken en handelen, was hij er al. Want de roepstem van Jezus dringt door tot de diepste vezels van je hart. Jezus roept mij weer. Een nieuwe kans. Wat wilt u van mij? De Heer komt direct tot het punt. Geen diplomatie, geen vragen van waarom of hier heb ik de tijd voor nodig. Nee, Jezus zegt, wat wilt u van mij? En hier komt het antwoord. Heer, hij verootmoedigt hemzelf voor Jezus. Heer, ik wil zo graag weer zien. Ik wil mijn relatie met u hernieuwen. Ik ben blind, maar ik wil weer zien. Heer, ik wil de uwe weer zijn. Neem mijn leven. Laat het, Heer, toegewijd zijn tot uw Heer. En Jezus antwoordt, ik wil, u kunt weer zien. Halleluja. Op het moment dat we ons verootmoedigen voor de Heer Jezus, zal Hij geven wat we nodig hebben. Opnieuw zien naar de omstandigheden waarin wij leven. Maar dan door de ogen van Jezus. Bezig zijn nu in de kracht van Hem die ons kracht wil geven. Grüß Gott. Begroet door de Vader, begroet door de Heer Jezus. Heer, ik kom tot u. Hoor naar mijn gebed. Vergeef mijn zonden nu en reinig mijn hart. Het resultaat was zichtbaar. De Bijbel zegt, hij ging met Jezus mee en prees God. Grüß Gott. Het was nog erg aanstekelijk ook. Want de mensen die het hadden gezien, begonnen ook God te prijzen. En nu wij. Waar vindt u uzelf vandaag? Zoals iemand in het gezelschap? We wandelen en zingen en huppelen maar mee. Of komt u tot het besef dat het beter was om maar aan de kant van de weg, de waarheid en het leven te zitten. Zodoende u zelf eens te toetsen. Waar ben ik? Ben ik in mijn geestelijk beleven waar ik werkelijk moet zijn? Dan is er een nieuw weerzien. Want daar zittend aan de kant van de weg horen we, Jezus komt voorbij. Durft u het uit te schreeuwen? Jezus, Zoon van God, Zoon van David, ontferm u over mij. De Heer zal zeggen, breng hem, breng haar naar mij. En luister wat hij zegt. Wat wilt u dat ik doen zal? Heer, ik wil het zo graag weer zien. En op datzelfde moment zegt de Heer Jezus, door uw geloof bent u genezen en u ziet alles weer scherp. Ja, u bent op scherp gezet. Dat kleine kereltje, grüß Gott, miteinander. Begroet God. Breng hem uw groeten. Jezus kijkt een ogenblik omhoog. Vader God slaat vol liefde zijn zoon gade en zegt,
Breng hen maar thuis, mijn jongen. Amen. We gaan nu luisteren en zingen met elkaar dat prachtige mooie lied. Heer, ik kom tot u. Neem mijn hart, verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast. Houd mij vast. Laat uw liefde stromen. Hou mij vast heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Halleluja. Amen. Laten we de Heer danken. Vader, we zijn in zo lang niet tot u gegaan. En we weten niet wat en we weten niet hoe we het eigenlijk moeten doen. Maar een drang die sterker is dan wij zijn, brengt ons ertoe om met u te gaan praten. Men heeft ons gezegd dat u mensen hoort en dat u ze helpt. Nu komen wij u vragen als laatste. We hadden misschien de eerste moeten zijn. We hadden het nooit zonder u moeten proberen. Wil ons dat vergeven.
wil ons zoveel meer vergeven. We zien wel dat we tekortgeschoten zijn. Geef ons een beetje van uw licht. Geef ons uw vrede. Het is misschien egoïstisch dat we alleen maar vragen en alles voor onszelf vragen. Maar we kunnen nog niet bidden. Wilt u ons dat leren? Help ook de andere mensen die in nood zijn en geen uitkomst zien. O Heer, laat het zo mogen zijn dat we u gauw kunnen danken. Want nu we eenmaal tot u gekomen zijn, voelen we dat u helpen kunt en helpen wilt. Maak goede mensen, gelukkige mensen van ons. We voelen ons rustiger bij u, Heer, en sterker dan we ooit geweest zijn. En als we u mochten vergeten en loslaten, wil ons dan vasthouden en nooit vergeten. Wij vragen u dit in de naam van Jezus, uw Zoon, maar onze redder en zaligmaker. Amen. Zoals u gehoord hebt, is er ook de collecte van harte bij u aanbevolen aan het begin van deze dienst. En nu aan het einde van deze dienst kunt u nog iets zien hoe de collecte, de gaven, besteed worden. Laten we ernaar kijken. Een paar maanden geleden gingen we op zondagmorgen naar de kerk. Maar door de corona mag dat niet meer en dat weten we ook allemaal, dat begrijpen we ook. Als je nou in de kerk komt, is de kerk leeg. Waar is de kerk? Maar er is nog wel een kerk. De kerk is nu thuis. In de huiskamers. En dan moet je onwillekeurig denken aan wat Paulus zegt tegen de Korintiërs. Die hadden ook overal tempels, maar dan zei hij: weet u niet dat u Gods tempel bent en dat de geest in u woont? De kerk is nu thuis, verspreid over de huiskamers. Toen de coronacrisis net begon, toen bedachten we: hoe kunnen we de mensen thuis, de kerk thuis nu helpen? Vrijwilligers van RTV NOF sprongen er meteen in. Wij willen jullie wel helpen door op zondagmorgen een kerkdienst uit te zenden. En dat zijn we gaan doen. Met de hulp van allerlei mensen. En al heel snel werd deze kerk, de Verbindingskerk in de Westreen, werd de studiokerk. En voorgangers uit allerlei verschillende kerken, verschillende plaatsen, gingen voor. En brachten het evangelie bij u thuis. En om dan maar man en paard te noemen, verbinding kost geld. En dat hebben we nodig. We hebben al deze weken met elkaar deze uitzendingen gemaakt. En nu moet ik u toch vragen, zou u dat financieel willen ondersteunen? Achteraf. RTV NOF zijn vrijwilligers en de verbindingskerken hebben we gratis ter beschikking gesteld. Maar er zijn kosten gemaakt, bijvoorbeeld voor de verbinding, voor de bandbreedte die op het internet beschikbaar moet zijn. We willen u vragen, zou u dat willen ondersteunen? Want op dit moment komen we geld tekort. Dus als u allemaal wat doet, dan betalen we met elkaar wat we de afgelopen weken aan kerkdiensten hebben kunnen genieten. Hartelijk dank daarvoor. We gaan nogmaals tezamen zingen en luisteren naar het spel van de muzikanten. Dat prachtige lied, als ik op de wolken Jezus zie verschijnen die aan het kruis mij redde van de dood. En dan de Sabbat aanricht voor de zijnen is het eerste woord: o God, wat bent u groot. Dan juicht mijn ziel zo dankbaar en zo blij. Hoe groot zijt gij. We gaan deze 2 versen met elkaar zingen en spelen.
Ik zal nu de zegenbede uitspreken en na de zegenbede zingen we ons slotlied. Wat de toekomst brengen mogen, mij geleidt des Heeren hand. De Heere zegene en behoed u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen. En daarmee komen we aan het eind van deze kerkendienst op 21 juni 2020. Wij willen Tieren danken, major Freek van der Werf, voor het vlagging in deze dienst. En ook natuurlijk het braasensemble van het Leger des Heils, onder leiding van dirigent Raymond Switters. Hartelijk dank voor jullie komst vanochtend. Wil je Jan onder collecte, dan kan dat via de informatie die je op het beeldje hebt via onze website www.kerkcollecte.com. En ook het bankrekeningnummer kun je daar nog een keer weer waarom vinden, mocht je het zelfs oermeidje willen, dat kan natuurlijk. Iedereen van deze dag zullen we deze dienst weer online zetten via onze website. En ook van de jongen vanaf 7 uur zullen de dienst weer hellen worden via Kabel Noord kanaal 20. Wij danken jou weer voor het zien en voor het hartje naar deze dienst. Heel graag ons nieuwe weeken. Nieuwe weeken zullen waarschijnlijk de laatste keer wezen. Want het zal de laatste keer wezen dat we deze televisiediensten bij jou thuis brengen. Omdat daarna de regels weer versoepelen worden. En dus wij weer met meer mensen in het kerken komen mee. En hopen wij van harte dat jou ook weer contact ziet je en weer op wij gaan naar jouw eigen gemeente. Wij sluiten hierbij aan. We luisteren nog even naar de muziek van het braasensemble van het Leger des Heils. En we wensen jou van nou een hele mooie, noffelijke, maar vooral gezegende snijnta.
Every time I try to make it on my own, every time I try to stand, start to fall, and all those lonely roads